Ja, nee, ik heb nooit gezegd, jongens, ik stop. Het is een beetje door omstandigheden zo gelopen. Groot nieuws uit Waalwijk, want ineens stond daar 46-voudig international Gregory van der Wiel op de stoep. De rechtsback koos voor een sabbatical, maar na een jaartje vond hij het wel weer genoeg. En bij RKC mag de Amsterdammer zijn conditie op peil houden en hoopt hij op een mooie club in Nederland. Is daar hij mee geweest dan? Of, Nee, afgelopen jaar ook in Los Angeles gewoond met mijn gezinnetje. Ja, tijd besteed met mijn gezin, vrije tijd. Vrouwtje kansen geven om ook wat meer haar carrière te doen. Met onze kleine natuurlijk. Ik zelf was een beetje zoekende van oké, wat vind ik nou echt leuk? Waar interesseer ik mezelf heel erg in? En, dat was een beetje een tussenjaar lijkt me. En, ja, 2 maanden geleden door omstandigheden toch teruggekomen naar Nederland. Corona en alle gekkigheid in Amerika. En ook gelijk besloten om in Nederland te blijven. Ja, toch wel een fijn land hier in Nederland. Ja, nee, het is echt zo. Fijne mensen, alles is top geregeld. En waar dat in andere landen nog wel eens anders is. Ook voor die kleine hebben we gewoon veel familie hier, vrienden. Dus, dus ja, waarom niet ook kijken of ik weer aan de bak kan. Ja, het kriebelt er toch wel en ik ben nog niet zo oud. Dus, nee, zeker niet. Ik denk ik kan nog prima een paar jaartjes mee. En een beetje hier en daar oriënterende gesprekken gehad. En tijd eruit genomen om over na te denken. En, ja, bij RKC terechtgekomen. Ja, ik ga nog even een jaartje terug. Want een jaar geleden heb je gezegd ik ga stoppen. Ook een beetje vanwege kritiek, omdat je ook zakenman bent. Succesvol zakenman zelf. Ja, ik heb dat nooit gezegd. Oh, eigenlijk. Dat heb ik gelezen. Dat is... Ja, nee, ik heb nooit gezegd, jongens, ik stop. Nee. Het is een beetje door omstandigheden zo gelopen. Mm-hmm. Ik trainde gewoon door om te kijken om verder te gaan. Maar ja, ik heb mijn gezin ook besloten dat we niet in elk dorp in de hoek van deze wereld nee, zouden willen wonen. Dus ja, daardoor was er gewoon gebrek aan een volgende stap en een beetje doodgebloed op die manier. Ja. En u in Waalwijk, was je al lang bezig om te zoeken of hoe is het gegaan? Nee, vanaf het moment dat ik eigenlijk wel besloot van weet je, ik wil het toch gaan proberen. En ja, eigenlijk via wel in gesprek gekomen met Mo Allag hier een paar weken terug. Super goed gesprek gehad. Ook aangeven dat ik wel de vrijheid nodig heb om mezelf te vinden en om te kijken waar ik sta. Zowel fysiek als mentaal natuurlijk. Mm. En, ja, ik had gewoon een super goed gevoel na dat gesprek. Daarna ook nog gezeten met Fred Grim natuurlijk en ook gewoon een heel top gesprek gehad en ja, dat voelde gelijk goed. Ja. En samen ook vooral besloten dat ik die vrijheid krijg om ook te kijken en rustige stappen te nemen. En ja, dat voelde gewoon goed en daar was geen twijfel meer van mij. Ja, en ik kan wel wat anders bedenken. Mijn vriendin overweegt nu ook een seizoenskaart om naar RKC te komen, want zit hier straks wel meer vrouwen op de tribune, denk ik. Speciaal voor jou. Ik heb niet over nagedacht. Nee. Ga je vestigen ook? Of, Nee. Ik blijf in Amsterdam wonen, maar ik zit natuurlijk wel te denken. Mijn vriendin is Belgisch, dus ze gaat best regelmatig op en in naar België. En, ja, dat is natuurlijk op de weg, dus dat is allemaal prima. Ja, jouw rentree is eigenlijk ook pas perfect in het plaatje van de Eredivisie. Comeback competitie wordt het nu genoemd, met Arjen, met Elia misschien, Wesley die is erover bezig. Is dat voor jou ook een trigger geweest dat je dacht, nou ja, dan kan ik er ook gewoon bij? Oh, nee. Ik vind het mooi, laat ik het zo. Ik vind het mooi, tuurlijk. Jongens met wie ik heb gespeeld. Succes hebben behaald jaren geleden. Dus, dat is mooi. Dat is prachtig voor het Nederlands voetbal, toch? Tot slot, spreek je wensen uit. Wat zou je nou nu het liefste willen? Lekker voetballen, man. Lekker maakt voetballen. Niet uit waar? Of, Nee, dat maakt niet uit. Gewoon in het maakt wel uit natuurlijk, maar ik denk dat ik het hier prima naar mijn zin ga hebben. En ik wil ook niet te hard van stapel lopen. En ik denk de club ook niet. Dus we gaan lekker voetballen de komende weken. Lekker plezier hebben, lekker mezelf weer terugvinden. En dat is het een beetje voor nu. Nou, we hopen veel van je te zien. Succes, dankjewel.